Pelle 545 werd in 2021 geboren als Paco van het Lansink en gefokt door Rinus Lohman en Carla Nijdam. Pelle 545 is de eerste goedgekeurde zoon van Mathies 504. Zijn moeder is kroonjuweel Lopke van het Lansink, een ster sportpreferente prestatiemerrie van Maiko 343, afkomstig uit merriestam 8. De halfzuster van Pelle 545 is Wiep van het Lansink, model sportpreferent prestatie AAA, een dochter van Beert 411. Zijn verwantschap is 18,1% en zijn stokmaat is 1,67 meter. Pelle 545 is een stoere hengst met veel rasuitstraling. Hij heeft een edel hoofd met veel expressie en een verticaal gestelde hals met iets onderhals. De hengst zou in zijn hoofd-hals-aansluiting iets lichter mogen zijn, maar heeft wel voldoende neklengte. Pelle 545 heeft een sierlijke belijning en voldoende behang. Pelle 545 is een langgelijnde horizontaal gebouwde hengst met veel lengte in het voorbeen. Hij heeft een lang, iets steile schouder en zou in zijn bovenlijn nog iets sterker mogen zijn in de verbindingen. De hengst heeft een correct kruis qua ligging en lengte. Het beenwerk is iets grof, maar heeft een goede kwaliteit en is hard. Het achterbeen is iets sabelbenig gesteld, het voorbeen is iets hol. De hengst is lang gekoot en heeft een royaal ontwikkelde hoeven. Pelle 545 is iets toontredend in de bewegingsafloop van het linker voorbeen. Pelle 545 heeft als 3-jaagpaard het verrichtingsonderzoek doorlopen. Hij is een allround hengst met 3 correcte basisgangen. Een hengst die in draf en met name in galop veel balans en souplesse toont. Pelle 545 doet het werk met gemak, zowel onder het zadel als aangespannen. Pelle 545 is een mensgerichte en iets dominante hengst. Hij is vriendelijk, maar wel erg gericht op andere paarden en daardoor snel afgeleid. Hij laat hierin ook wat hengstengedrag zien, maar is daarin ook verbeterd tijdens het onderzoek. Wanneer hij gefocust is, is hij fijn te rijden en heeft hij een goede instelling. Pelle 545 is een allround gebruikspaard met een zeer goede opwaarts gesprongen galop met veel balans. Hij heeft genoeg voorwaartse drang, maar is iets snel afgeleid. In stap moet de hengst nog iets meer ontspannen en zijn bovenlijn loslaten. Pelle 545 laat van nature veel techniek en balans zien in draf en galop. Pelle 545 heeft duidelijk plezier in het aangespannen werk en loopt met een opwaartse lichaamshouding. Hij maakt front en heeft een dragend en actief aantredend achterbeen. Door het goede lichaamsgebruik is de hengst makkelijk bewerkbaar, heeft looplust en reageert direct op hulpen van de mennen. De stap blijft altijd iets gespannen en met weinig lichaamsgebruik. Door het ruim wegzettende voorbeen, veel front en veel techniek in het achterbeen heeft deze hengst veel aanleg als tuigpaard. Pelle 545 komt uit een goed fokkende moederlijn met een moeder met veel statuur en ras. De hengst kan daarmee rasuitstraling verbeteren en ook balans en techniek van het achterbeen in galop. Wel wordt geadviseerd om Pelle 545 te gebruiken op merries met een ruime stap.